Hallo, welkom op de IJsselmos. Dit seizoen gaan we weer verder met de IJsselmos Cup. Mijn naam is Nick Huizenveld en ik ben presentator van Fox Sports. We gaan op dit moment even de spelers ophalen. We gaan kijken of de wedstrijden wel überhaupt door kunnen gaan vanwege het regenachtige weer. Zoals u ziet, want het is nogal regenachtig. Dus ja, dank u wel. Ja, hallo. Ik sta hier in het stadion van de IJsselmos. Vandaag gaat de wedstrijd vinden tussen SC Sander en SC Kevin. Als je ziet, zie je SC Kevin nu al een veld oplopen daar zo. Ja, daar is hij. Kijk daar. Die gaat beginnen met de warming-up. Jorte support is helemaal gek geworden van SC Kevin. En die maken natuurlijk weer een kans op het kampioenschap. En dus ook voor de tweede ster. Want als ze dit jaar kampioen worden, hebben ze al de tweede ster te pakken. Dus dat gaat heel lekker met hun. SC Sander... Die gaat ook zo het veld komen. Die heeft natuurlijk helemaal geen kans op het kampioenschap. En die heeft eerder kans om te degraderen. Daar gaat hij natuurlijk niet voor. Dus die gaat vol zijn best doen om het te flikken. Kijk, daar heb je hem. Daar heb je hem. Daar heb je hem ook het veld gekomen. S is aan het veld. Maar goed, ja, die gaat natuurlijk ook vol voor goede plaatsen in de IJsselmos Cup. En hoop natuurlijk dat hij volgend seizoen gewoon weer meedoet. Dus ja... dadelijk gaan we even naar de reclame en dadelijk gaan we de wedstrijd filmen. De commentator ben ik en de scheidsrechter is Sam Vonk. Dankjewel. Makalele is 5 jaar oud. Makalele woont in Zimbabwe, waar een tekort is aan primaire levensbehoeften. Omdat Makalele al dagen geen schoon drinkwater en niets te eten heeft gehad, gaat hij binnenkort dood. Met slechts 2 euro had jij zijn leven kunnen redden. Voor 2 euro kun je echter ook de exorbitant grote Big & Tasty kopen bij de McDrag. Toon dus vandaag nog je decadente westerse levensstijl door een Big & Tasty te kopen. En laat Makalele lekker de tyfus krijgen. Big & Tasty, nu voor slechts 2 euro bij de McDrag. Zo, dames en heren. Hier zitten we dan. In een vol stadion in de IJsselmos. En je hoort al het kronkelroffel, dat betekent dat de spelers het veld gaan. En dan komen ze weer. Hand in hand, kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. Geen woorden, maar daden. Leven Feyenoord 1, hand in hand. Kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. En hier is het begonnen. De wedstrijd is begonnen. En dan hier is het net de bal. Enorme kans. Daar, nieuwe kans. Het is 1-0 voor SC Kevin. Zo snel staat de 1-0 al op het scherm. En dan 1-1. 1-1. SC Sander staat op 1-1. En daar alweer een kans. Nee, gewoon tijd. En daar gaat hij weer. Daar gaat de SC Kevin. Het is 2-1 voor SC Kevin. Uiteraard is het 2-1 voor SC Kevin, zou je ook kunnen zeggen. Het is gewoon een goede ploeg die gewoon weer vol met kampioenschap gaat. Dat kan je hier ook weer zien. Ja, dat is natuurlijk gewoon geen goed schot. Daar hebben we niks aan. En daar gaat SC Kevin weer. Op weg naar de 3-1. De beslissende 3-1. Nou, nee. En, oh, de scheidsrechter fluit. Het is een overtreding van onze scheidsrechter. Dat weten wij niet zeker. We hebben het wel in beeld, maar het was niet duidelijk te zien. De scheidsrechter vindt een overtreding. En een gele kaart nog voor SC Sander. En dit is een vrije trap, denk ik. Ja, dat is een vrije trap. Gaat FC Kevin de 3-1 maken? Nee! Deze gaat naast. Nog altijd is de stand 1-2.
We zitten ondertussen al in de tweede minuut van de wedstrijd. Dus nog 3 minuten gaan, we zitten bijna op de helft. En dan hier. Een verbaasde schot, hij zit erin! Het is 2-2! Wat flikt SC Sande hier nou? Het is 2-2! Daar. Oh! Ja, dan is het alweer klaar. Het is alweer 2-3. Het is alweer 2-3. Het is alweer 2-3. Jammer. En dan hier, SC Sande. Gaat hij toch wel wat doen? Oh, de paal! De bal vliegt tegen de paal. En dan hier. Oeh! Deze gaat net naast. Een corner wordt hier gegeven. Erin. 2-4. Is het dan gelijk 3-4? Nee, nou, misschien wel de 2-5. Nee, dat niet. Het is gewoon een keeperbal. We zitten al bijna in de 4-minuut zelfs. En dan hier. Gaat SC Sande nog een goal maken? Nee, dit is gewoon niks. En dan? Het is voor 2-5. Om het nog helemaal af te maken. Ja, het is 2-5. Vreugde bij SC Kevin. Zij hebben weer een puntje te pakken. Het regent heel hard hier in de IJsland Mos. En dan 3-5? Ja! 3-5! SC Sande, wat gebeurt hier toch eigenlijk? Het is de hele SC Sande die doekte scoort. En dan 3-6? 3-6? Ja, 3-6! En dan hier, voor de laatste minuten. Nee, deze is gered. De officiële speeltijd is voorbij, maar de scheidsrechter heeft nog niet afgefloten voor het eindsignaal. Misschien wat extra tijd. Hier is tenminste een kans op 3-8. Nee, dan is het, ja, het is 3-8. En dan is het ook gelijk afgelopen. Vreugde bij SC Kevin. Verdriet bij SC Sander. Dit was de wedstrijd. Tot gauw.